Dat is waar. Wat is dat? Dus? Ja. Oh, dus dit is het. De meeste staan te wachten. De boven. Eten, dat brengen ze wel. Kan je hier omhoog zitten? Kan je hier omhoog? Nou, waarom alleen? Nou, dat is best wel duur eens. Als je daar ook naar beneden valt, is het Was het dan misschien helemaal Wat is hier nou? Ja, hier zijn de betere stoelen. Er is klaar. Ja, die kost extra groot. Niet hoor. Dit moet extra luxe is allemaal. En heb je ook een mooie Ja, Maar die hebben dat gezien, dat zo. Hoeveel denkt u? Ik heb geen idee, maar... We vragen aan kinderen altijd, is het 100.000 of 10.000? Dat zou ik zeggen. Ah ja, voor boven hè. Dat kun je ook daar zo doen. Dat kan je wel.